We zitten hier dan in de Ringenstraat in Mil en met de buurtinitiatief hebben we dus alles ondernomen om hier de tuinen te doen. Het is een keigezellige dag geworden. Hè. We hebben voor koffie gezorgd, voor thee. Hè. Iedereen een gezellig praatje met elkaar gemaakt. En het is gewoon, nou, ligt het er weer hartstikke mooi bij. Hè. Dus ik zou zeggen, kom naar de Ringenstraat kijken in Mil. Hè. Hoe mooi dat de tuinen nou weer erbij liggen. We zitten hier als initiatiefnemers van in de Ringenstraat om de tuinen en dergelijke, de straten, de stoepje, een netter aanzicht te geven, zodat we laten zien dat wij trots zijn dat we in de Ringenstraat wonen. Een van de mooiste straten van Mil, historisch gezien sowieso. Ze zijn in 1941-42 gebouwd op initiatief van dokter Ringers. En daarom zitten hier ook van die geweldige mooie tuinen bij. En het is gewoon prachtig om hier te wonen. En dat willen we in stand houden. En wij als eigenaren hebben het initiatief genomen om mensen te prikkelen van, en te laten zien, kijk, deze mooie straat, wees er trots op. De meeste hebben zijn eigen aangemeld. Ja, een kleine inboetje en we hebben voor de koffie zorg, Bart zorg voor de afvoer. Iedereen heeft zijn steentje bijgedragen en daar zijn we trots op. En dat willen we ook graag zo houden.